benijd ze niet. Suzanne, benijd zich hoe zag ze op dit moment? Überhaupt alle artsen een heel moeilijk spel zitten nu. Van de kent de zaak meer het veranderen, de kent ze meer op vooruit lopen. En ja, ook daar heb ik gezegd van, wat mij ten frustreert, is dat er heel weinig, er zijn meer mogelijkheden die we in de wachttijd kunnen doen en er wordt niks op aangegrepen. Als ik dan even kwijt mag. Ja, maar geef eens een... want ik werk in het Zuiderland ziekenhuis in het laboratorium. Ja, ik mag geen blokpapiertje en geen pen en potloden meer kopen, want dat is niet urgent. Maar de alcohol en de sigaretten en de Netflix, dat wordt gewoon maar alom vertegenwoordigd. En dan denk ik, ja mensen, daar gaat het ook mis. Hè? En uiteindelijk hebben we heel veel ook met gezondheid bereiken, zonder dat ze door andere mensen die ze moest betalen voor nodig hebben. Ja, we hebben heel veel dingen als het ware uitbesteed, denk ik soms. Hè. Het gezonde eten dat moet uit de winkel komen in plaats van het kort bij huis bij de boer te halen. Sporten, daar moesten ze voor betalen, want ja, hoe moet dat? Dan gaan ze van een sportschool. En ja, het gezonde eten, daar gaan ze van een diëtist. Maar hebben ze dat, ja, dat kan ze heel veel dicht bij huis zelf ook doen. Maar goed, dat is even terzijde. Nee, maar ik merk wel dat... Anders gaat het heel lang duren. Wij willen het graag positief houden van het stukje wat we hier proberen neer te zetten. Ja, want volgens mij best gewoon een heel positief mens. Ik hoop het. Ik probeer dat veel te zien. Maar als ze inderdaad soms langdurig ergens in een systeem werkt, dan wordt ze soms wel een beetje... teleurgesteld en dat ze dus bepaalde dingen blijven jaar na jaar in dezelfde richting gaan. En dan denk ik, die systemen kan ze niet veranderen, dus ze kan beter terug bij zichzelf weer kleine dingetjes veranderen. Ja. Dat is soms wel moeilijk om daar... En best je laboristen? Nee, het is laborantenwerk, maar ik werk met aan de mensen. Neurofysiologie betekent eigenlijk elektrische signalen opvangen aan het lichaam. Dus dat kent spier-zenuwgeleiding zien, duplexonderzoek, bloedvatonderzoek aan de halsvaten. Heel veel slaaponderzoek over middel van EEG met dopjes op het hoofd. Dat ze dat eens meten de slaapactiviteit. Dus ook eigenlijk heel breed. En dus ook allerlei soorten mensen, wat dat ook aangeeft. Dat is wel heel erg leuk in die vak. Dat ze zowel kleine kinderen als oudere mensen. Dus je komt wel in contact met mensen? Ja. Dit is echt laborantenwerk, maar dan aan de patiënt zelf. Dus niet met potjes en pannetjes, maar echt aan de mensen. Dus elektrisch meten. Dus meer te vergelijken als röntgenlaborant. Dus best wel laborant, maar werkt echt aan de mensen. Maar zijn dat dan mensen die ook in bed liggen? Ook wel eens. Het grootste gedeelte is polywerk, ook polyklinische patiënten en met allerhande klachten, maar die dan gewoon zelfstandig naar het ziekenhuis kunnen komen. En af en toe hebben ze ook mensen uit de kliniek die dan ernstiger ziek zijn en waar dan ook vaak ernstigere vraagstellingen zien. Ja. Maar het grootste gedeelte van de mensen, zoals ik al zei, ze zijn niet ernstig ziek, die hebben klachten. En we proberen een aantal dingen af te strepen van als je die klachten hebt, kennen we door gaat mee doen. En een heel groot gedeelte blijft er nou over. Er meten we geen afwijkingen, maar die hebben nog steeds klachten. En die komen op een gegeven moment weer retour naar de huisarts. En dan gaat de huisarts natuurlijk verder kijken, wat kent ze daarmee. Ja. Daar raak ik de mensen natuurlijk ook kwijt. Hè, van, misschien gebeurt er uiteindelijk wel nog heel veel met die mensen. Maar ik heb dan soms het gevoel van, hoop dan dat met die mensen inderdaad nog het gebeurt in de richtinggeving en in de hulprichting wat mensen zelf toe kunnen doen met angstklachten, met vermoeidheidsklachten. Hoe is het op dit moment in het ziekenhuis? Ook heel moeilijk. Ik zie natuurlijk heel weinig van het coronaverhaal, omdat we met polyklinische patiënten werken, verhoudt de 1,5 meter afstand. Dus dat is met een aantal voorwaarden deze werk in feite normaal. Dus ik ken verder niks van van de toestand op de IC's, weet ik verder dan niks. Maar leidt die werk niet onder corona in de zin van dat er dingen afgeblazen weer? Heel weinig, omdat we niet echt gehinderd werden. We hebben ook de logistiek in het ziekenhuis loopt door 2 verschillende paden. De mensen die klinisch zijn, die lopen over andere gangen als het ware. Die zijn heel goed gescheiden, waardoor het polyklinische werk vrij goed door kan gaan in het ziekenhuis. En we hebben wel ietsje beperking van de mensen, omdat de wachtruimtes natuurlijk te klein zijn om iedereen vrije toegang te geven. Dus dat moet beperkt worden, dat door de productie ietsje creatiever wordt aangepakt. Er is ook een locatie in Brunsum wat we dan ook bijvoorbeeld gebruiken voor een aantal onderzoeken. Maar in mijn dagelijkse werk heb ik er op dit moment weinig... Gelukkig maar. Gelukkig weinig verandering in. Floor, nou
heel actueel was het vaccineren van huisartsen. Hè? Ja. Want volgens mij had je net al zoiets van, daar zal het wel over gaan. Ja. Maar ja, daar heeft de Nederlandse Vereniging van Huisartsen zich enorm over opgewonden. Dat huisartsen niet helemaal voor aanstonden bij het vaccineren. Wat vindt u daarvan als huisarts in opleiding? Ja, we worden veel in eerste instantie willen we toch onder de acute zorggroep. Omdat we toch inderdaad, we zien veel patiënten ook, we vangen best wel patiënten op. En nu is dat toch weer teruggedraaid. Dus komen we pas in maart aan de beurt. Dat we zelf de vaccins kregen voor onze eigen huisartsenpopulatie. Dus ja, ik vind het wel jammer op zich. We zijn zoveel patiënten in de thuissituatie. Er zijn ook heel veel acute zorg, zowel in de dagpraktijk, maar ook in de huisartsenpost. We gaan naar patiënten thuis, we zien ze daar als eerste. Of patiënten komen bij ons op het spreekuur, een speciaal coronaspreekuur. We zien toch vaak patiënten in de eerste acute fase. Dus mogelijk dat het toch nog weer teruggedraaid. Dat we toch bij de acute zorg, met de acute zorg gevaccineerd werden. Ja, want dat... Daar zijn we er wel mee bezig. Er is wel een petitie gaat rond om toch weer wat weer terug te draaien. Ja, huisartsen zien toch ook frontsoldaten? Ja, we zien inderdaad heel veel patiënten al helemaal in het begin van hun ziekte. Dicht loopt nou in de schaduw van een huisarts mee op dit moment? Ja, klopt. Ik heb zeg maar mijn eigen spreekuur. En ik kan zelf kijken van wanneer ik supervisie nodig heb. En ik kan bijvoorbeeld een mondeling met de huisarts bespreken. Dan tegen de patiënt zeg ik van nou, wacht even in de wachtkamer, ik bespreek het even met de huisarts. Of ik vraag of de huisarts met wil kijken. Bijvoorbeeld bij een bepaald lichamelijk onderzoek. En we doen sowieso alle patiënten na het spreken met de huisarts bespreken. En hoe lang duist je dat nou al? Nou, ik ben in september begonnen. Oké. Het is een paar maanden en de opleiding is totaal 3 jaar. En ik zit een jaar in deze praktijk. En dan het tweede jaar verschillende stages, spoedeisende hulp, verpleeghuis, psychiatrie. En het laatste jaar zit ik weer in een andere huisartspraktijk. En dan ben ik huisarts. Dus nog even. Is nog even? Ja. Hoe reageren de lui op dich? Zo van huisarts in de opleiding, wat ze wel zo van... dat zal wel niet veel zien, wat ze wel, want het is nog geen echte... Het maakt dan wel verschil of ze zegt dat ze arts is. En ik ben arts, maar hij is in een opleiding tot huisarts. En de praktijkboek zit het al jaren in huisarts een opleiding. Ze zijn het wel gewend dat ze immers een opleiding hebben. Maar mensen moeten ook altijd een voorkeur uitspreken. Ze mogen altijd kiezen om gewoon bij de huisarts op consult te komen. Ja. Dus mensen hebben daar altijd, of bijna altijd een eigen keuze in. Oké, dus, maar op zich valt het mij? Ja, ik vind het altijd wel ook wel weer leuk om een nieuw gezicht te zien. Oké. En weer kijken toch weer op een andere manier dan de huisarts. Misschien wat, soms wat breder. Ja. Hey, en die vriend heeft nou een enkel blessure? Ja, dat is er gevallen over. Ik ga de schoenen onderaan, mijn eigen schoenen onderaan de trap staan. Dat is er gestruikeld aan de trap in mijn schoenen. Maar de relatie doorstaan? Hij ligt niet aangemaakt, dus dat is... Oké. Maar zit hij ook in de medische... Nou, hij is basisschoolleraar. Oké. Ja. Dus hij is nu deels thuis online les aan het geven en deels op school om kinderen op te vangen. Oké. Nee, omdat je elkaar in Nijmegen hebt leren kennen. Ja, hij studeerde daar ook? We hebben elkaar leren kennen bij de sportvereniging. Oké. Ja. En toen is dat verder. Maar dat is dan wel handig hè, als die vriendin huisarts in de opleiding is. Wat mankeert er aan de enkel? Ja. Wat is de diagnose, dokter? Een enkelverstuiking. Een enkelverstuiking. Ja, er zit veel medisch, je hebt er gelijk naar gekeken. Ja. Het kind er gelukkig gewoon op lopen en wat gewoon in beweging blijven. Okay. Maar dit wel iets te... Geen drukverbandje? Te veel... nee, hoeft niet. Nee, ik kost er gewoon op lopen. Ik kost er gewoon belasten. Oké. Ja. Nou, het zien toch mannen, hè? Dus is de wereld vergonnen of... Ongeveer wel, ja. Een hele familie laten zien, het bijna omhoog gedaan. Kijk wie blauw er is, kijk wie dik er is. Ja.
Suzanne? Dat hebben we allemaal heel zielig gedaan. Suzanne, nou zei je ganz aan het begin van je kunt nog meedoen. Ja. Wat is nou een goede beginnersoefening. Een goede beginnersoefening. Ja, de machine is ook leuk, redelijk fatsoenlijk uitziet voor de camera. Een voorzichtige push-up machine is voor aan alles. Ja. Een voorzichtige push-up. Een voorzichtige push-up, ja. Ja. Ik ken natuurlijk niet uw toestand, maar we kunnen bijvoorbeeld beginnen gewoon met de handen tegen de balk aan. Wat je op de tenen staan en dan probeert je gewoon armen gestrekt te houden en dan de ellebogen langs het lichaam naar voren. Als dat dan goed gaat, dan bouwt ze op naar de normale push-up. Maar zo zeggen, begin eens rustig aan. Ja, wie A zegt moet ook B zeggen. Hè? Ja. Kijk, Dus dat gaat goed op de tenen. op de tenen. En dan de ellebogen, dan moet je aan die Ja, precies. denken. Ja. Kijk eens, je denkt er onbewust aan. En dan gaat, dat gaat helemaal perfect. Ja, is dit goed, coach? Dat is helemaal goed. Nou, En nou, hoe druk? 15 keer bijvoorbeeld. 15 En als keer. dat dan goed gaat, maken we er 3 series. 3 Nou, keer 15. Oké, nou ik denk dat ik stop Maar- nog 15, want Ja, anders maar zitten dit mijn is hand al- dit is al- vastgevroren Dit is al aan helemaal prima. Nou ja, goed. En dan heb je dus allerlei soorten oefeningen. Hier heb je de bar voor op te trekken. Uiteindelijk, het is nu allemaal met dit weer, is het niet zo lekker. Maar je kent heel veel hoofdstukken, ook veel mensen schrikken dat ook natuurlijk af. Dan denk je, maar ik kan me niet optrekken. Maar het begin bewijzen van met die schouders gewoon. Probeer de schouderbladen naar onder te trekken en weer uithangen. En zo bouwt ze als het ware op. Dus het gaat ze ook puur om oefeningen te kunnen doen, langzaam op te bouwen. Tot ze eventueel uiteindelijk, ik kan hem uiteindelijk wel eens doen. Maar dan, voordat ze daarbij is, moest ze wel eerst met een plankje of met een elastiek bijvoorbeeld, kan ze zichzelf helpen om iedere keer een niveautje verder te komen. Zodat het ook iedere week vergoed gaat en ze hoeft niet direct met te doen in een volledig programma. Maar dat vind ik dan leuk om mensen er eventueel in te ondersteunen. En als ze het hebben, hoe moet ik überhaupt beginnen? Je kent alle oefeningen in allerlei stapjes moeilijker maken of makkelijker maken. Nou, als Allemaal het gelangs- ganse dorp nooit zien van deze aflevering niet uitlaat om hier mee te komen en iedereen is sporten. welkom, vooral die niet laten, zeker als de jongens bezig zijn. Van hier zijn veel niet erg intimiderend, maar mensen die dit echt langer doen, als ze die bezig zijn, dan denken ze ja, daar hoor ik niet bij. Maar bij de calisthenicswereld is het juist heel uitnodigend van kom erbij. Het is veel meer de mindset van 2-3 keer per week naar boven te komen, verzamelen en proberen zichzelf te overwinnen om weer een stapje erbij om vooruitgang te boeken. En het gaat niet om welk niveau dat je uiteindelijk hebt, maar om gewoon gezellig bezig te zijn, elkaar te helpen en te ondersteunen en aan te moedigen.